Dordrecht staat 15e. VVV is knap de nummer 6 van de ranglijst. Eerder dit seizoen wist Dordrecht met 1-0 te winnen in Venlo. Dankzij een goal van de inmiddels vertrokken Balde. Eerste pogingje van de wedstrijd is van Nick Venema. Goed op schot is in de laatste wedstrijden. Dit is Kochlin namens VVV. Met een schot van afstand. VVV dat in de vorige speelronde knappe overwinning boekte op Heracles. Daarmee extra glans gaf aan het 120-jarig jubileum. Dordt verloor van Willem II. En ziet VVV regelmatig op zich afkomen in het eerste gedeelte van de wedstrijd. Dat is de volgende poging nu van Sedlacek. Bossin houdt hem eruit. Staat goed te keepen de laatste weken, Liam Bossin. Ook tegen Willem II. Hield een strafschop onder andere in die wedstrijd. En hier ziet hij van dichtbij Venema de bal binnen tikken. Maar het doelpunt wordt afgekeurd. Omdat Venema bij het controleren van die bal hens heeft gemaakt. Het is moeilijk te zien door de verdediger van Dordrecht die ervoor staat. Maar het doelpunt telt niet. Hier is Venema opnieuw. Nu dan wel? Nee. Goed blok van El Azouzi. Voorkomt een treffer van Venema. Scoorde in 6 van zijn laatste 9 wedstrijden Nick Venema. Duurt dik een half uur voordat de thuisploeg eindelijk eens een keer gevaarlijk wordt. Ook een schot van afstand, maar dat is wel een heel goed schot van Chetin. Dordrecht is in dit kalenderjaar de ploeg met de minste tegengoals in de keukenkampioen-divisie. Dat is voor een groot deel te danken aan Bosse, die hier opnieuw moet redden. Nu was het schot van Berden. Dordrecht wist ook het minst vaak te scoren, pas 5 keer. Camara voor de 6e keer. Nee, dat is dus een beetje het probleem. 1-1 met Van der Gouw. Maar niet goed ingeschoten door Camara. Blessuretijd, eerste helft. Met Chetin. Zoekt naar de ruimte voor het schot. Vindt die ruimte ook. En Van der Gouw. Er zijn er al met al toch aardig wat kansen geweest. In de eerste helft. Maar is het bij rust nog 0-0. Is dit de eerste kans na rust? Alouche met een poging die gekraakt wordt. En dan van afstand makkelijk in de handen van Bosse. Schot van Kluskens was dat. VVV in een felle strijd verwikkeld om de play-off plaatsen. Maar voorafgaand aan deze speelronde 8 ploegen op 5 punten van elkaar staan. Hier is Venema en Bosse opnieuw. De meeste en de beste kansen zijn voor de ploeg van Kruis. 20 minuten nog. Alouche. Bal vrij. Voor met zijn rechter. En daar is weer Bosse. Nu op de kopbal van Braken. Beetje hetzelfde als die wedstrijd die Dordrecht tegen Willem II speelde. Vooral tegenhouden en loeren op een kansje. Dit is niet zo handig van Twan van Huizen. Die zich afreageert op Alouche. Krijgt zelf een duwtje en dan deelt hij een tik uit in het gezicht. Krijgt hij rood van scheidsrechter Kevin Putz. Het is voor Van Huizen. Zijn eerste rode kaart in 10 jaar tijd. Zijn laatste pakte hij in dienst van Telstar. Seizoen 2013-2014. Dordt in de slotfase dus met zijn tienen. Dit is Dekker, de rechtsback. Dit is dan Dekker. Met links, heel bekeken in de verre hoek. En dan ga je er eigenlijk vanuit dat tegen 10 met die 1-0 voorsprong zo laat verkregen. De 3 punten wel in de tas zitten voor VVV. Maar Dordt gaat nog een keer drukken. En krijgt via Ketting een corner. Bosse is mee en daar is ook Samuele Longo. Invaller. Had al 7 wedstrijden niet meer gescoord, maar deze kopt hij binnen. En gaat Dordt dan toch nog een puntje aan deze wedstrijd overhouden. Dan moeten ze het nog 1 à 2 minuutjes vol zien te houden. VVV komt nog een keer. En daar is de linksback. Simon Jansen. Hij bezorgt VVV de 3 punten. Met zijn allereerste doelpunt in het betaald voetbal. Bijna 90 wedstrijden speelde hij. Deze
levert VVV de overwinning op. En dat wordt uiteraard gevierd